Nou zien jullie in jullie handleidingen zulke rare plaatjes en dingen. Dus niet algebra lees of iets, of meetkunde. Dus om iets visueel bloot te stellen of bekend te maken waarmee wij hier bezig zijn. Jij wil iets bijvoorbeeld weten, en dit gaan je, als je module 2 verder wil gaan, ga je ook tegenkomen bijvoorbeeld met iets als abortie of iets wat niet duidelijk zo in de Bijbel is. Dus jij wil een vraag hebben. Is God heilig? Is hij dit? Is dat? Nou gaan kijk je naar een Bijbelgedeelte en dan moet je zeker maken dat het iets zegt over jouw onderwerp. En wat men vaak doen is zij gaan brengen tekstvers uit context, omdat men niet gaan kijken wat wil hij communiceren daar waar het staat. En dan wordt het meer als een bewijstekst. Ja, kijk, uit verband, kijk hier, dit is hoe God is. Moet je niet doen. En dan kom jij en dan probeer jij een relevante antwoord te zoeken. Jij moet gaan en zoeken waar in de Bijbel, in de context, als ik begrijp wat ik doe, en om het nou op een andere manier uit te leggen, ik mag gehoor van dominees wat serieus met exegese bezig ben, en zeg ik wil deze onderwerpen in de gemeente hanteren. En dan begin hij, denk, oh dat is een geweldige gedeelte, dan begin hij de exegese en als hij klaar was, of halverwege zeggen, ik kan dit niet gebruiken om dit wat ik wil communiceren uit te preken, want dat is niet waarover het gaat. Nou, pik je af voor zulke dominees. Niet de tekstje hier, een kapstop daar, nee. Echt kijk wat de Heer zegt in dat gedeelte. Dus jouw streven is, gebruik een gedeelte in lijn met zijn boodschap. Dit wat hij daar wil zeggen. Ik ga nou niet op de ding in, maar is dit nou wat de Heer voor de hele wereld wil zeggen? Dat ik heb Jacob lief gehad, Esau heb ik gehad, dus ik weet dat de Heer duidelijk zegt, als je niet gelovig bent, ben je zijn vijand. Tegen alles wat wij vandaag horen, jij bent zo geweldig, God houdt van jou, enzovoorts. Nee. Psalm 5, hij haat de zondaar. Oei, maar begrijp je, als je op die manier omgaan, dan ga je in een probleem komen. Als je Psalm 5 preekt, dan zeg jij, luister mensen, zit jij hier vandaag en jij gelooft niet in de Heer Jezus, je bent niet kind van God, dan is God jouw vijand. Oei, het is waar hij staat. En je focust daarop. Nou, dus jij wil een of ander, bijvoorbeeld, ik noem het maar hier een neutrale, iets is niet neutraal, maar zeg maar over abortus wil je hebben. Dat is een achtkantige vraag. En jij gaat in de Bijbel en je ziet nergens in de Bijbel wordt eigenlijk gezegd, abortus in zoveel woorden is verkeerd. Nou ga jij naar tekstversen of dingen kijken wat daarop mogelijk raakvlakken heeft. Bijvoorbeeld, je mag niet moord plegen. En dan moet je gaan denken, oké, dat is een baby, wanneer is het leven? Leef hij? Begrijp jij? Dus dat is een raakvlak. En zo krijg jij verschillende raakvlakken en die stellen elementen vast die betrekking hebben op het niet rechtstreeks behandelende kwestie. Nou, je ziet hier duidelijk, dus een leven. Ik geloof daar is ook een tekstvers in het Oude Testament duidelijk dat het aangeeft dat als twee mannen vechten, hebben jullie die al gezien. En ze vechten zo in een vrouw, wat verwachten is, wordt geraakt in hun gevecht. Dan geeft de Heer duidelijk daar ook aan, hij zegt, de letsel wat zij opdoen moet jij ook krijgen en als dit uitkomt, gelijkwaardige straf als dat kind iets overkomt. Dus dat is nogal iets. Is het kind levend? Wanneer begint het leven?
Psalm 139. Wie was Johannes de Doper? Nee, toen hij nog iemand hier? Iemand iets gezegd? Psalm 39 zijn. Ja. Ja. En dus jij gaat naar zulke type versen kijken en zegt, nou, als ik dit doe en ik zie de licht wat het daarop geeft. Maar wij moeten met verantwoordelijkheid ook omgaan. Wat heeft God geopenbaard? En dan kom jij, dus jij ziet, ik heb bijvoorbeeld driehoekje en ik heb dit en ik heb dat gezien, Psalm en ik heb gezien Johannes de Doper en je mag niet moord plegen enzovoorts. Alhoewel de teksten niet precies daarop wijzen, kan je een redelijke goede gevolgtrekking nemen. Ja of nee, wat jouw antwoord moet zijn. Dus, hoe moet men theologie beoefenen? Kijk bij de Bijbel, hoe God hem geopenbaard heeft. Kijk naar de exegese van dat gedeelte. Het is niet dat je niet mag een dogmatiek dingen bij elkaar proberen brengen. Maar de theologische inzicht wat je krijgt door de Bijbel te kijken, de praktijk, ga je zien, jij groeit ook. In jouw eigen, Veritas noemen het zelf theologiseren. Het is niet dat je eigen theologie uitdenkt, maar ik begin mijn standpunt op grond van Gods woord te ontdekken. En ik kan dit verwoorden. En dit moet jij kan doen. Met al die dingen. Ik zou hier mee eindigen. Nou gaan jullie een stukje zien ik ook weer terugverwijs krijgen hier. Waar, en nou moet ik jullie echt, ik ga snel hier door, want ik vind het zo'n belangrijk onderwerp. Wie ben ik in Christus? Kunnen jullie nog een beetje onthouden? Haal je exegese ook uit wat je gedaan heeft. Echt, jullie hebben Bijbelstudie gedaan, maar ook de exegese. Ik weet niet of jij de kleerblad daar hebt, wat je ingekleurd hebt. En jullie hebben niet de laatste 15, 16 en 17 gedaan. Dus daar gaan iets in de boodschap zijn wat naar voren komt. Wat is volgens jullie de centrale thema van Colossense 3? Kan je nog iets herinneren? Kijk naar je exegese. Jullie kunnen onthouden, vers 1 tot 4 is heel bijzonder. Wie jij eigenlijk een Christus bent. En dan kom hij zeg maar, dood nu dit in jouw leven. Vers 5, al die zondes wat je moet afleggen, maar ook dit. En kan jullie het alles onthouden? Maar goed, ik wil direct verder gaan. Anders gezegd is er een centrale onderwerp. En waarom ik dit doe, hier is een paar stappen wat jou helpt om bij de boodschap te komen. Want jullie gaan ook preken weer. Dus hier is een stappenplan. De eerste stap, maak een overzicht van de boodschappen. Nou, wat zijn de boodschappen? Je hebt exegese gedaan. Aan de rechterkant heb jij geschreven waarover het gaat. Nee, jullie weten, het is niet Russisch voor jullie. Het is gewoon Veritas exegese. Dus je maakt, en je gaat nu allemaal zien wat ik er heb. Dat gaat een beetje verschillen van jullie, want iedereen heeft zijn eigen bewoording. En ik weet niet wie dit bij jullie hier gedaan heeft. Ik denk het was Bart of Leander, ik ben niet zeker. Of kan nog Reinoud ook zijn. Dus je maakt een overzicht daarvan. En dan kijk je, oké, dit zijn de conclusie wat ik hier aan de rechterkant getrokken heb. Zijn er dingen wat weer terugkomen? Bijvoorbeeld, zijn er dingen wat, ja, gemene delers, zoals wat jij ook in de exegese gaan kijken. Hij, wij, enzovoorts, en die woorden. Je kijkt nou in jouw rechterkant in de boodschappen, de conclusies wat jij hebt. Hier wil hij dit zeggen, je kijkt daarna en je schrijft die zinnen neer. Oké, jullie gaan het nu ook zien. De derde stap, nou kijk je daarna en je zegt, oké, ik zie al die dingen en ik zie dit wordt herhaald of dit komt steeds meer naar voren. Wat zou ik zeggen is de centrale ding wat hij wil communiceren. En ik ga het nu in praktijk doen, dan hoop ik gaan de kwarkje vallen.
En dan haal je lessen uit over de centrale waarheid. En jij krijgt ook deelwaarheden. Jullie weten, als jij bezig bent met de exegese, dan kan je alleen focussen op bijvoorbeeld de eerste 4 versen en een aspect daarvan. Dat is heel legitiem. Of je kan een hele boodschap gaan proberen uithalen. Dan gaan jullie zien, want ik denk, die boodschap kunnen jullie ook heel veel helpen als gewone bijbelschoolstudenten. Dit is zo'n belangrijke boodschap wat hier uitkomt. Goed, stap 1. Maak een overzicht van de boodschappen. Hier is een voorbeeld. Ik weet niet precies hoe het verwoord is toen jullie gekeken hebben, maar vers 1 tot 4 staan: leef vanuit je vereenzelviging, verbondenheid met Christus. Kun je het nog onthouden, die eerste prachtige 4 versen? Val al kwarkie, of voel het alsof jij heel oud geworden bent en jouw geheugen niet meer zo actief is, maar goed. 5 tot 11 maken einde aan alle uitingen van je gedrag die niet bij je nieuwe leven in Christus horen. Nee, dan kun je dan leg dit af, doen dit niet, al die zondes. Dus zo heb ik het nou maar verwoord en ik denk jullie ook misschien iets in die lijn. Op 12 tot 14 gedraag je liefdevol tegenover elkaar zoals het past bij je nieuwe leven in Christus. Ja, dus aan de ene kant zegt hij, leef als kinderen van God. Kijk wie jij bent. Leg dingen af wat niet past. En aan de andere kant, een liefdevolle relatie, zo moet jij leven. Want hij zegt, kleed je aan en kleed uit. Nou, wat kleed je aan? Je kleedt dit aan. En dan de laatste, wat jullie helaas niet gedaan hebben, is laat je innerlijke en uiterlijke leven bepalen door wat Christus voor je heeft gehaald. En dan zeg hij, werk het praktisch uit in onderlinge relaties en dank God. Dus wat uit die kleine exegese zou komen. Nou, oké, daar heb je het nou geschreven. Kom, we kijken een beetje naar gemene delers. Met Christus. Nieuw leven in Christus. In Christus. Christus. Dus je ziet, in dat hele eerste 17 versen is Christus een heel belangrijke persoon. Dit helpt jou om, wat is de boodschap hier? Maar, jij zal zien, de kern is, hij praat hier van jouw positie, wie jij in Christus bent. En omdat het zo is, andere dingen. Dus de eerste principe wat uit de exegese komt is, wie ben je in Christus? En net om jullie een beetje smaak te geven voor wij afsluiten, voor jullie in slaap raken. Ik ga voor jullie nu al vragen, wat is het verschil tussen een arend en een kalkoen? Oké. Dus de eerste is, jouw positie, Christus heeft alles. We zijn in hem, nieuw bestaan. Maar, nou zien wij de werkwoorden bijvoorbeeld, leef daaruit. Maak eindig. Gedraag je liefde voor. Laat jouw innerlijke leven bepalen. Dit zijn de dingen wat het extra. Dus omdat jij in Christus bent, doen dat. Praat ik Grieks of Russisch of Nederlands? Jullie zijn nog daar. Oké. Maak dit praktisch enzovoorts. Dus leven, handel op grond van jouw positie, jouw Christocentrische positie, Christus. Dus jij bent iets, leef zo. Ik denk dat het behoort niet voor jullie Russisch te zijn. Goed. Nou kan jij een centrale thema vast. En dit is waar ik net eigenlijk ooit zou wil zeggen. Jij kan uit de exegese verschillende onderwerpen uithalen. En ik wil nou eigenlijk uitleggen waarom Veritas hun onderwerp op het sloot hebben. Nou, je kijkt naar. Kom je het thema tegen in het hele gedeelte of heeft het thema verband met de
verskillende boodskappe, dis dinge wat jy jou aanstelle en na kyk en jou gemene deelers, jy sien zijn in en met Christus, lewe volgens dit zijn de 2 dinge wat na vore kom en dan op grond daarvan 18 kere opdrag. Poef. Hallo, 18 keer, jy bent in Christus, doen. Dus hy kan aanspraak maak op wie jy bent, omdat jy in Christus bent. Dus daar is 'n moontlike thema's wat aan die orde kom, daar. Jy kan zeggen, my vereenselwigheid met Christus. Hoe leef ek met Christus? Die volgende is, lewe vanuit Christus. Hoe doen ek dat? Lewe, wat is dat geestelike lewe, dat volwassenheid? Want ek ben in Christus, maar hoe leef ek uit hem? Dit vraag is seker is dat ek nie 'n baby blyf in dit geloof. Ek moet groeien. Daar is sekere dinge wat ek in my lewe moet toepasse. Ek kan over heiliging praat, dan leg jy die nadruk op die tweede aspek. Jullie zijn nog bij mij. Ik weet dat jullie hebben nou niet voorbereid, maar ik vind het een belangrijk onderwerp. Het nieuwe leven met Christus. Het zijn allemaal mogelijkheden en dan kun je inzoomen. En dus ook nou een beetje tips voor jullie. Als je misschien zegt, ik ga de preek geven en je pakt het. Dan, Veritas heeft gekozen voor een geestelijke leven of volwassen. Geestelijke volwassen leven. Wat houdt het in? Nou, wat waarderen wij als kenmerk van geestelijkheid? En hier is een geweldige belangrijke ding wat aan de orde komt. Want vandaag zien wij geestelijke volwassenheid, of ik door de Heilige Geest gedoopt is, en tongentaal en nou, dat is andere onderwerpen. Maar hier komt dingen uit, wat voor ons een eye-opener is, waar jij eigenlijk geestelijk volwassen bent. Wanneer ben ik geestelijk volwassen? Wat is onze graadmeter? Wat zijn de kenmerken daarvan? Waarvan herken ik iemand dat hij volwassen is? Nou, die dingen komen aan de orde. Kan iemand erg geestelijk zijn, maar tegelijk een patroon hebben van zonde en immoraliteit? Dus wat de Gnostici gezegd heeft. Hij zegt hier, leg af, dood dingen. Kan dit? Is het mogelijk om geestelijk volwassen te zijn door aanspraak te maken op mystieke meditatie en bovennatuurlijke krachten en ervaringen? Niet uit dit gedeelte. Integendeel, de hele Colossense brief wijst hij het af. En dan een waarschuwing wat wij ook ter harte moeten nemen, iets helemaal daarbij. Te velen zullen op die dag tegen mij zeggen, Heere, Heere, hebben wij niet dit en hebben wij niet dat gedaan, noem het maar. En dan zeggen, ik ga weg. Jullie wat, ja, werkers van de wetteloosheid wekt. Wat is een kenmerk? Er zijn heel veel, maar wat zegt Colossense is de kenmerk van geestelijke volwassenheid? Nou, gelovigen moet geestelijk groeien door een identiteit te vinden in wie Christus is en in wat hij volbracht heeft door een mens te worden, aan het kruis te sterven, opgewekt te worden uit de dood en gezeten met de Vader. Maar geestelijke volwassenheid is niet, kan ik nou maar zeggen, toeters en bellen en dingen, maar niet meer en breder en dingen, maar diepte. Christus leren kennen. En vanuit die gemeenschap verder te gaan. In deze les zal de nadruk gelegd worden op de elementen van bijbelse geestelijkheid zoals gevonden worden in Colossense 3. Ik zeg weer, daar zijn meerdere. Maar kom eens kijken hier. Nou, nu zit ik in jullie handleiding. De eerste is, geestelijke volwassenheid heeft te maken met de leven volgens Gods wetten. Dat is iets wat vandaag te tegenover gezegd. Oh, ik ben niet meer onder de wet. Onder genade en ik kan leven zoals ik wil. Hallo. Hier is hij duidelijk bezig. Dood dit, leg dit af.
Dis 'n kenmerk van geestelike volwassenheid. Dus gehoorsaamheid aan Gods wette, ek sal dit breder stel, aan Gods wil wat hy geopenbaar het, hoe jy moet lewe. Dus geestelike volwasse zijn geen toeters en bellen en dinge, maar 'n geheiligde lewe. Ek maak erns met dinge wat God niet fijn vindt. Ik wil dit niet. Ik leg dit af. Dus geestelijke volwassenheid betekent dat de gelovige zich afwendt van de zonde. Een gelovige doet het dat als een nieuwe mens, en dat is belangrijk, dat zie je in Kolossense 3 vers 1 verder. Wanneer jij zekere dingen gaan afleggen of jou op een manier gaan gedragen zonder Christus, dan wordt het absoluut uiterlijke wetticisme. En zit je ook op de lijn van de humanisme. Ik doe goed, ik doe dat en doe netjes en alles. Nee. Maar vanuit Christus krijg ik een liefde voor de waarheid van zijn woord en ik wil dingen afleggen. Maar ik ben niet volmaakt, daarom zeg hij, leg nou dit ook af, doen dit, daar is groei. Dus geestelijke volwassenheid is jij gaan ergens om met de gehoorzaamheid aan Gods wetten. Geestelijke volwassenheid gaan ook, en dit komt vooral ook in de laatste gedeelte wat jullie niet gedaan hebben, maar dus in de context van de gemeente. Het is interessant dat in Kolossense komt het omzien naar elkaar in de gemeente. Dit komt, denk ik, 3 of 4 keer naar voren, elkaar. Party mense is geestelijk volwassen daar buiten. Weet, ik leef daar als een voorbeeld, maar als ik bij de broers en zusters kom. Jullie kennen de uitdrukking wat in Engels zegt, ik hoop jullie begrijpen dit. Living with the saints above, om met de heiligen daarboven te leven met God, dat is glory, that is glory. Living with the saints below, that's another story. Jouw volwassenheid komt uit wanneer jij, broers en zusters, toets jezelf maar. Je komt in de kerk, die is die. Ga maar die kant op. Ik wil hem niet. Wij hebben Josie gehad. Hij is overleden. Hij kwam uit Afrika in ons gemeente. Hij was Frans sprekend. Hij was gehandicapt. En hij was de grootste heiliging voor ons allemaal. Waarom zeg ik dat? Want hij is zo niet Nederlands. Begrijpen jullie? Als hij daar achterin komt bij de kerk en hij ziet mij. Oh, mon ami! En dan komt hij met zijn krukjes daar naar mij toe over de hele kerk. Zit allemaal aan, kijk hem zo aan. Wat is dit nou? Maar zijn broeder. En een lieve broeder. Of ik zal met jou hier staan en praten, dan kom je tussenin. Dan moet ik hem zeggen, luister, Josie. Ik ben nou eerst hier bezig. Ik zal nou met jou praten. Het irriteert mensen. Maar dat is zijn cultuur. Hij is behoorlijk aangepast, maar hij is toen ook overleden. En toen was daar, hoe heb ik met Josie omgegaan? Nou, jij hebt Josies in jouw gemeentes ook, hè? Die Here gee hulle voor jou heiliging. Omzien naar elkaar in de gemeente, zich inzet voor het lichaam van gelovigen. Ik ga het nou niet lang daarop in, maar de elkaar teksten. Daar kom jouw geestelijke volwassenheid uit. Niet alleen in jouw binnenkamertje. In Kolossense praat hij daarover. Dus de lichaam van Christus. Wat is nu een los lichaamsdeel? Daar zit jij op je eigen. Nee, jij bent deel van het lichaam. En dus wat hier naar voren komt. Dus jij bent geestelijk volwassen als je Gods wetten wil bewaren. En aan een ander aspect wat naar voren komt is wanneer, hoe jij functioneert binnen de gemeente, die elkaar. Dus gaan kijken. Ben je individualist? Dienst klaar? Auto weg. Praat met niemand. Of wil je toch, verlang je naar de broers en zusters? Want daar groei jij. Iemand heeft mij al gezegd, joh, ik heb een moeilijke vrouw. Toen zeg ik, ik niet geweten, jij verdient haar niet. Jij verdient de personen in jouw leven wat soms irritaties geven. Want die Here gebruiken om jou te veranderen. Ja, goed.
Dis nie nou huwelikskategese. Dis gelowige delen in wat Christus vir ons gegee het, gehoorsaamheid aan sy wette in die konteks van 'n gemeente, en dit gaan oor geestelike volwassenheid, dat jy in Christus moet zijn, maar is lewe in die krag van Christus. Ek wil vir jou sê, jy gaan geen millimeter groeie in volwassenheid as jy nie leer om met Christus, ook 'n binnekamer, sy woord. En dis interessant, die gedeelte wat jullie niet gedaan hebben is, en onderwys elkaar met psalms, gesange en geestelike liedere. Hoe moet ek iemand met psalms, gesange en geestelike liedere onderwyse? Ek moet goed gevoel, nee, waarheid in jou liedere zijn prachtig en het moet. Maar as ek hier Psalm 1 sing, dis 'n wysheidspsalm, leer wij allemaal samen en wij zingen naar elkaar en wij onderwijzen elkaar. Dus psalmen gaat op zo of een lied, maar is ook een stuk onderwijs naar anderen. En daarom kijk uit voor welke liederen jij in jouw gemeente inbrengt. Het is de grootste manier om dwaling in te brengen. Zing leuk en mooi. Nee, waar. Goed. Dus de bron is Jezus Christus. En dus te kondig betekent het leven in de kracht van Jezus. Geen geestelijke krachtpatserij of mensenwilskracht. Ik moet je leven uit Christus. Ik heb onlangs iemand wat, zeg maar, een huwelikssituasie heel moeilijk was en bij de Here gebracht en gezegd, kijk, jij moet het woord doen. Toen gaat het weer na een paar maanden mis. En mijn eerste vraag aan hem, ga meer stille tijd. Nou, 2 maanden niet gedaan. Ik zeg, geen logica dat jij dan nou weer uit boog vliegt. Je probeert je eigen kracht te doen. Terug naar Christus. Vrouwen, als je je zorgen maakt over jouw man, en man, als je je zorgen maakt over jouw vrouws geestelijke groei, en je ziet dingen daar, bepreek haar niet. Help hem niet om te bepreken. Neem hem en zeg, zorg het jouw binnenkamer, jouw tijd met de Here belangrijk blijft. Goed. Geestelijke volwassenheid betekent dat de gelovige leeft in een verwachting van de wederkomst ook van Christus, Kolossense 3 vers 4. Dit motiveert hem om het leven te leiden waartoe God hem geroepen heeft. De gelovige kan echter dankbaar zijn, dat komt in een ander gedeelte wat jullie nog niet gedaan hebben. Hij kan God loven en danken met zijn hart en hem dank brengen. Dus verwacht de wederkomst. Geestelijke volwassenheid. Nou weet ik, ga ik een heel gewaagde ding zeggen, is niet om alle puzzelstukjes van de eindtijden uit te passen. Weet, dit gaat gebeuren. Vergeet het. Ze doen het al 2000 jaar. Zelfs Petrus het verwacht, de Here gaat misschien nu komen. Maar hij heeft verwacht, de Here komt terug. Verwacht jij dat de Here terugkomt? Is dit de branden, als je kijkt en ziet dingen gebeuren, dat je bidt en zegt, Here, is dit de tijd dat die gaat komen? Niet, ja Here, het moet zijn, want die puzzelstukje. Nee, Here, ik moet gereed zijn, ik kan vandaag komen. Ben ik gereed? In de verwachting dat dit geopenbaard gaan worden, waar ik sta, bij u, wie ik ben. Nou kom ik met mijn verhaal. Als je het al gehoord hebt, stop. Maar dit is voor mij ook iets, ja, wat jij als gelovige moet gaan beseffen in je geestelijke leven. Het is een ware gebeurtenis, een kalkoenboer heeft kalkoenen gehad, maar bij zijn boerderij was ook arenden. En daar was een nest van arend met arendeieren. En op een gegeven moment zag hij, maar hier is een arend dood.
oh, wat gaan ik nou doen? En ja, daar zit eieren, dus zij gaat ook heel waarschijnlijk, waar is de Anne Arendt of iets, en hij ziet het niet. Dus hij was bezorgd en hij ging met vrienden daar tegen de kraanse uit. En inderdaad, daar was een ei. Dus hem voorzichtig dicht gedaan, af. Nou zit hij met een arend-ei. Gaat hij hem eten? Wat gaat hij doen? Ik ga kijken wat gebeurt. Wat denken jullie hebben gedaan? Onder zijn kalkoen, tussen de kalkoeneieren neergelegd. Op een gegeven moment, piep, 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 daar, kalkoentjes. En hij kijkt, ja, daar is een aparte kalkoentje tussen hun. Hij lijkt meer op een arend. En die loopt en pikt daar rond en alles. Nou, hij was nogal gecharmeerd, toch? De arend kwam uit, mooi. En de kalkoen, nou, die ging helemaal normaal aan en daartussen loopt die arendje. Hij eet ook saaikies en alles. Werd groter. Toen kon je zien, toen hij groter werd, maar iets klopt niet, weet hij. Hij lijkt niet op een kalkoen. Wie van jullie kent kalkoenen? Ja, koele, nee. En dan antwoordde zij jou. Maar wat dan gebeurt is, hij zag die arend opkijken, hij ziet alles. Maar hij realiseert zich, iets klopt niet. Ik ben niet het domme kalkoen. En als hij vogels ziet, zag vliegen, dan denk hij, ik ben dit. En op een gegeven moment, ja, ik kan meer doen met die dingen. En de boer zei op een gegeven moment, daar vloog hij. Weg. Hij heeft zijn identiteit ontdekt. Ik ben niet een kalkoen. Ik ben een arend. De taak van Satan is om voor jou, jouw hele leven als christen te laten denken, ik ben een kalkoen. Als jij veranderd bent en je bent kind van God, dan moet jij beginnen te leren wie en wat is een arend. Je hebt een andere natuur, je leeft anders. En het is hoe wij moeten omgaan in de wereld. Mensen, dit is wat Colossense hier eigenlijk ons wil uitdragen. Hij zegt, je hebt een andere identiteit. Leg nou dat oude leven af. En ook nog dit en dood dit. En bekleed jou met wie jij bent. Begin achterkom jou en begin te leven als kind van God. En dit is niet zwevend rond in allerlei ervaringen. Maar juist die aspecten. Je gaat achterkomen, ik wil niet zondigen. Ik wil het afleggen. Je gaat zien al die aspecten wat wij behandeld hebben. Ja, jij gaat ontdekken wie Jezus is. Jij krijgt liefde voor hem. En je begint te zien, ik ben anders dan de wereld. Niet hoogmoedig, ik ben anders. Je begint jouw broers en zusters in de gemeente lief te krijgen. Al zijn een paar van hun heel moeilijke makkers. Wat is jouw identiteit? Colossense 3 praat daarover. En ik hoop dat jullie in je eigen geestelijke leven in de tijd van de Bijbelschool hier ook gaan groeien. Terugkijken en zeggen, dit was een tijd waar ik mijn identiteit als gelovige beter kon leren kennen. En dat ik door mij te verdiepen in wie Christus is, anders gaan leven. Dat is zo belangrijk. En pas op voor allemaal wat je wil terugdrukken. Duwen, kalkoen. Nee. Ik kan niet maken zoals een arend, maar jullie weten maar. Ja, prachtige geluid. Ik ben zo iemand. Trek jouw identiteit aan. Daarom wil ik ook, wie van jullie zijn tweedejaars?
Goed, jullie bewegen dat jullie nou bijna uitgaan. En ik wil jullie uitnodigen dat die van jullie wat verder wil verdiepen. Jullie weten dat 's middags zit ik hier met de groep met module 2 nu, maar jullie zouden kunnen instromen ook, want jij hebt module 1 gevolgd. Een van de grootste fouten wat ik zie, dat partijmannen wil direct gaan, zendingwerk doen, maar hij heeft nog niet eens geleerd om verschillende soorten literatuur van de Bijbel te exegetiseren. Neem de tijd, volgend gehoor, blijf bij mij, maar verdiep jouw wortels en God gaan de groei geven. Anders word jij afhankelijk van YouTube. Ik heb net afgelopen week begon ik met een theologische student wat bij de TOA zit. En hij wil ook Veritas doen, maar het was voor mij een van de mooiste momenten, zeker mijn hele bediening hier met Veritas. Ik heb hem uitgelegd, Kolossense 1, waar jullie ook begonnen. En toen zei ik tegen hem, probeer. Ik dacht, nou, probeer nou Efesiërs 2. En gisteren, was het een vrijdag, ja. Wow. Kwam hij met zijn exegese. En ik heb nou niet veel verwacht. Mensen, ik heb nog nooit zulke exegese gezien. Beter, hij heeft dingen daaruit gehaald wat ik niet gezien heb. Ik dacht, wauw. Jij ziet het, jij snapt het. En dit wil ik jullie vragen. Is Veritas net iets interessants of heb je jou verdiept? Dus zeg, weet je, ik heb in de afgelopen 2 weken voordat wij weer bij elkaar kwamen, heb ik niet alleen de exegese gedaan, maar mijn stille tijd daarover gehouden. En het is hoe jouw hart moet zijn. Ik wil u leren kennen voor wie u bent. En waar ga je hem krijgen? Ervaringen, boven? Nee, in zijn woord. Mag de Heer jullie helpen. We hebben nog 15 minuutjes. Ik ga jullie nou in de groepjes gooien, 2 zo bij elkaar. En ik wil vragen over de eerste gedeelte, hermeneutiek. Bespreek met elkaar, wat heb je geleerd? Ik geloof jullie wel buitenbehoorlijk mij beskinnerd en zeg, oh die man, gek. Maar praat met jouw collega die naast jou. Hoe zie jij, het het jou iets betekent, maar ook dit. Herken jij jouw echte identiteit? Of ben je kalkoentje? Want straks gaan wij verdelen. De arenden gaan daar uit en de kalkoenen hier. Nee. En ik hoop allemaal gaan daar uit. Nee. Dus jij krijgt 5 minuutjes om net te praten van de eerste les. Heb jij handvatten gekregen? De tweede les. Wie ben jij? Heb je het zo gezien? Heb je het ook ontdekt toen jij Kolossense gedaan hebt? Maar over 5 minuten krijgen wij feedback en dan gaan wij eten. Goed. Oké, goed mensen. Kom ik hoor over kalkoen en die dingen. Heb je jouw identiteit, heb je een beetje daarover gepraat? Iets wat jullie misschien kunnen praten in de accountability groep. Of de omgeergroepen straks van, heb je moeite daarmee? Hoe vaak kulu jij of hoe vaak? Ja, wat is jouw identiteit? Als iemand jou ziet, ben jij anders? Of, ik denk een arend springt zo over de grond, weet? En een kalkoen die loopt. Ja, wat straal je uit? Laten wij elkaar aanmoedigen om niet kalkoens te praten, maar arends in te doen. Goed, en die moeilijke een over de hermeneutiek. Zijn er handvatten wat die zeggen, ja, hiermee kan ik iets. Ik kan niet alle oplossingen geven, maar ik denk op een andere manier daarover. Maar als je zegt, nee, ik kom niet verder, prima. Maar zijn er handvatten geweest waar je zegt, nou, ik kan misschien hiermee verder. Kom ik hoor. Dat je niet helemaal de weg kwijtraakt door 1 hoofdstuk waarvan je denkt van, oh help, hoe moet ik dit nou weer interpreteren, hoe kan ik dit uitleggen? Maar
dat je in ontspanning op God blijft vertrouwen en ook gewoon gedegen, breder onderzoek doet van wat zegt het in het grote plaatje, in het grote verhaal van bijvoorbeeld het volk Israël. Ja, jij kan, door 1 tekstvers te lezen, kan jij bijna in elkaar tuimelen. Dit trekt het tapijtje onder mijn hele ideologie. Nee, jij moet rekenen wie God is. En ik snap niet alles. Ik zeg het eerlijk. Maar God heeft dingen geopenbaard en zegt, nou dat is glashelder, maar dat zijn andere dingen. En dan kun je naar de Heer gaan zeggen, Heer, ik begrijp het niet. Dank u wel, u begrijpt het. U weet hoe het werkt. Maar als ik hierover praat, praat ik hierover. Want hier staat het. Ja, het is heel moeilijk. Wij willen alles met alles verzoenen. En ik wil zeggen, je gaat het niet lukken. Als je bij één van die dieren, of misschien meerdere dieren, gaat en zegt, ik ga die kant in, dus hoe ik denk, dan snij je andere delen uit de Bijbel uit. Dat is gewoon logisch. Omarm alles. En zeg, ja, ik heb een verantwoordelijkheid, ik moet mij bekeren, enzovoort. Ik hoef niet daar op een stoeltje te gaan zeggen, Heer, wanneer gaat u het doen? Nee, hij beveelt mij. Oké. Maar aan de andere kant, wat een troost. Ik dacht, ik heb mij bekeerd en ik heb tot geloof gekomen. En dan kom ik achter die, voor de grondlegging van de wereld heeft de Heer mij al gezien en getrokken. En dan denk ik, boem. Hoe werkt het? Het is waar, hoe het werkt is niet geopenbaard. Ja, die is hand. Niet een moeilijke vraag. Nee. Ik zal je besparen. Misschien even over de methode van de hermeneutiek. Want als je zeg maar een bepaalde vraag hebt, voor jezelf of van iemand anders, en je wil daar op grond van de Bijbel antwoord op geven. Als je de hele Bijbel volledig in je hoofd hebt, dan is dat natuurlijk een stukje makkelijker. Maar hoe ga je daar op een goede manier mee om? Dat je ook echt, zeg maar, de hele Bijbel op dat stuk kan onderzoeken. Zijn dat bepaalde tools voor? Heb jullie de vraag gehoord? Hij zegt de methode, oké. Weet jij, de eerste ding wat ik heel wil zeggen is, jouzelf en jouw eigen studie. Met hoe meer jij in de Bijbel bezig bent, in dingen lezen, aantekeningen. Ik heb bijvoorbeeld, wat is die Bijbel gratis app? Ik zal nu, wat? Nee, YouVersion werkt met algoritmes. Weet jullie dit? YouVersion werkt met, ik heb hem toen weggegooid. Want gaan proberen bijvoorbeeld in de Bijbel zoek waar overal komt, zeg maar, de wet naar voren. Vroeger was het alles, hij begint, je kan zeggen Genesis en je ziet overal. Nu gaat hij voor jou denken. En hij geeft dit en zegt, ik wil niet in psalms nu zoeken, ik wil daar zoeken. En je kan niet. Ik heb een vraag ook. Dus zij werken met algoritmes, waar zoekt de mensen de meeste, begrijp je, weet. Dan krijg ik. Maar voor jullie werkt het misschien. Maar wat ik wil. De Bijbelgedeelte, wacht je ziet bij mij, wat ik het nou net dit moment. Is een gratis app. E-Sword. E-Sword. Dat is een Engelse E-Sword. Zwaard. Maar wat ik geweldig vond van die app, maar ja, je moet hem op een computer hebben. Hij is ook daar, maar wat voor mij geweldig is, en dit wil ik jullie zeggen, ik heb nou al hoeveel jaar, dan kom ik achter hier zijn gedeelte, hij dit zegt over Gods heiligheid iets. Heeft hij de mogelijkheid dat je jouw eigen concordantie kan opbouwen. Dus ik geef daarover wat heiligheid van God. Je kan een kopje maken en jij kan jouw tekstversen daarin laden. Dit heb ik ongelooflijke hoop voor mij gevonden. Dat ik niet overgeleverd zijn aan andere mensen, wat zij vinden daarvoor. Nee, en je zal zien, hij groeit en groeit. En als je met je stille tijd bezig bent, zeg hoi, dit is een belangrijke, ik
gaan hem onder die onderwerp, of ik heb al zo'n kopje, ik ga hem daar plaatsen. En dat was geweldig. Dus wat mijn eerste antwoord is, zorg dat jij in het woord blijft. Dat is de eerste. En hoe meer jij in de Bijbel leest en ook breed lezen, begin jij verbanden zien en dingen. Ik ga jou niet aanraden om het te doen, maar ik heb net met een groepie wat module 4 klaargemaakt heb, mijn tweede groep, hebben wij gezegd, want ik gezegd, wie wil de uitdaging met mij aannemen? Wij appgroep zijn we weer begonnen. En dit was op grond van John MacArthur, wat op een gegeven moment gezegd heeft, hij heeft iedere maand dezelfde tekstgedeelte iedere dag gelezen. Dus 30 keer, en wij hebben toen het Nieuwe Testament in 7 jaar doorgeleefd, dan neem je 3, 4 hoofdstukken, en jij leest dit voor een maand lang. Hetzelfde. Nou, dit was voor mij een geweldige eye-opener, hoe ik begin te zien wat verbanden was. Dus afgelopen 5 jaar of zoiets heb ik 30 keer door het Nieuwe Testament gelezen. En dan begin jij, wauw, en jij ziet de verbanden. Dus de eerste ding wat ik zeg, dit komt niet vanzelf. Jij moet in jouw eigen dingen. Het tweede ding wat je kan hulpmiddelen krijgen, natuurlijk. Programma, Bijbeldingen, maar liefst niet één wat met de Bijbel-app, met algoritmes werkt. Want dan denken ze voor jou. Maar iets wat zegt, hier komen die dingen en daar is voor mij heel belangrijk dat jij bijbelgetrouwe mensen gaan zoeken wat over onderwerpen, maar niet wat hij zegt, misschien tekstgedeeltes. En jij hebt nu de tools om een beetje vaardigheden om zelf dat gedeelte uit te zoeken. Gaat het hierover? Kan ik het gebruiken? Ja, dat is al wat je kan zeggen. En dit gaat niet vanzelf. Ik ben dominee, ik ben opgeleid en toen kwam ik naar Nederland en toen focus ik op kinderwerk. En in een zekere zin heb ik steken laten vallen, omdat je toen zo gefocust op kinderwerk bent, dat ik die type studie wat ik als voorganger of zo zou doen, minder gedaan heb. Dus al was een gat van, Marius, wakker schrikken, maar toen ik het achterkwam heb ik het weer opgepakt en toen met Veritas en dat is mij geholpen. Jouw eigen stille tijd, jouw eigen studies en lees breed. Krijg voor jou boeken wat je weet ook over een onderwerp dat je kan vertrouwen. Je weet, ik heb een paar geestelijke vaders, wat ik zeg, als ik iets zoek, zoek ik eerst daar. En bij van die geestelijke vaders heb ik absoluut geweldige mannen, maar ik weet op die onderwerp ben ik het niet eens met hem. Maar we kunnen door dezelfde deur. Nog een vraag en dan sluit ik daarmee af. Ik hoop dat het voor jullie tot zegen was. Ja, je komt de moeilijkste aan het einde weten kan. Dat is geen vraag. Ik vond het zo mooi en zo opvallend dat het nergens in de Bijbel over kalkoenen gaat, maar wel over arenden. Jesaja 40, dat zij die de Heer verwachten met een nieuwe kracht, zij varen op met vleugelen als arenden. En nu heb ik ook weer iets geleerd. Psalm 103. Ja. Nee, natuurlijk, het komt niet, ik weet niet of dan over kalkoenen, maar het gaat over arenden. Wij gaan afsluiten en zegen vragen voor het eten. Ik denk het is mijn laatste keer ook met jullie zo. Veel zegen voor jullie verder. Ik wel bij een kleiner groepje met waar jullie gaat preken of zo. Maar ik hoop dat Veritas jullie echt geholpen heeft om zelf in het woord in te gaan. Veel zegen.